Je vlucht van je eigen naar een andere land, omdat je anders gedood wordt door de politieke misverstand. Zo gaat het in het leven met al die moeilijkheden. Vlucht je om je leven te zeven, maar Nederlandse IND gaat met je leven spelen. Vertel me, wat moet ik doen zodat ze me geloven? Zo duurt het 2 jaren tot je antwoord krijgt. Wordt je aanvraag nog eens afgewezen. Ik vind dat iedereen zijn recht heeft om te blijven leven. Niks is hier vergeven, we bieden voor we slapen. Alle 26.000 hopen dat hun verblijf komen. Dan zullen onze wensen waar worden. Het leven van ons is net een spel. Je weet niet wat je wint of verliest, maar blijf doorvechten voor je recht tot de kiest. Ik vraag om hulp en ik kijk naar boven, want ik weet dat hij er is die me helpt. Dat klopt, we komen hier voor vrede, we zeggen criminelen. Maar dan heb ik nog een vraag, waarom IND mensen opzet terwijl ze schreeuwen laat me gaan. Maar nu is het te laat, er zijn 11 mensen dood bij de schip op brand. Al die mensen wisten niet dat ze hierom komen, maar ik hoop dat zij hun rust hebben gevonden. Vannacht kan ik niet meer slapen, want ik weet wat alle 26-3-0 meemaken. Maar toch gaat het leven door en je weet maar nooit wat eruit komt. Je moet je dromen najagen, geloven dat God jouw woorden hoort en dat er iets moois uitkomt in de toekomst. Want je lot ligt in de handen van God en wat gebeurt, dat gebeurt. Dus treur niet en vertrouw erop. Oh, we hebben rechten. Wij hebben rechten om te leven. Ja nou, we hebben rechten om te leven. En waarom zouden wij? Waarom zouden we niet? En waarom zouden wij dat niet krijgen? Oh, we hebben rechten. Wij hebben rechten. We hebben rechten. Wij hebben rechten om te leven. Oh, we hebben rechten om te leven. En waarom zouden wij? Waarom zouden we niet? En waarom zouden wij dat niet krijgen? Yeah, ja nou, Roman. Kijk maar om je heen, zeg maar wat je ziet, pijn en verdriet. Ik begrijp het niet, is dat wat ik verdien? Na al die jaren stress ben ik te moe om verder te gaan. Nu de hele wereld lijkt een zwarte hoek, waar gaat dat naartoe? Dat is de vraag die mij blijft verrassen. Negatieve gedachten als je klopt over de straten. Vertel me, hoe moet ik verder leven? In deze situatie zie ik helemaal geen kansen. Opgesloten tussen 4 muren en niet weten wat er gaat gebeuren. Ik kan me niet concentreren op zo de problemen dat ik en mijn familie hebben. Maar ik blijf doorstrijden met een hoop dat op een dag alles goed komt. In mijn toekomst, ja God is groot. Hij voelt me pijn met me mee, dus ik ben niet alleen. Yeah, yeah no, oh. Wij hebben rechten. Oh, we hebben rechten. Wij hebben rechten om te leven. Ja nou, we hebben rechten om te leven. En waarom zouden wij? Waarom zouden we niet? En waarom zouden wij dat niet krijgen? Oh, we hebben rechten. Wij hebben rechten. We hebben rechten. Wij hebben rechten om te leven. Ja nou, we hebben rechten om te leven. En waarom zouden wij? Waarom zouden we niet? En waarom zouden wij dat niet krijgen? Yeah, Roma with 9+2 voor jou. Thank all, God bless all y'all. Yeah, bedankt, dat was al hier. Dankjewel. Yes.